Hallo, goedendag. Ja, hallo, ik ben Hein. Ik ben Jan Dag Jan. van RTV Scheldemond en wij willen graag horen wat La Cordelle, wat dat is en wat dat betekent. Oké, je bent hartelijk welkom. Kom erin, zou ik zeggen. Nou, dankjewel voor uw gastvrijheid. Laten we verder. Ja. Oké. Wij staan hier bij een heel mooi schilderij, zie ik hier staan, want dat heeft een bepaalde betekenis om de naam La Cordelle. La Cordelle. Het is overigens een foto, hè, maar het lijkt wel een Rembrandt. Het lijkt een schilderij. Ja. Dit is een foto van een kapelletje dat La Cordelle heet. En dat ligt in Bourgogne, aan de voet van de heuvel van Vézelay. En het was de eerste plek in Frankrijk waar broeders van Franciscus zich in de 13e eeuw hebben gevestigd. En La Cordelle betekent het koordje, dus het koord dat die monniken om hun middel dragen. En dat kapelletje heeft ons altijd zo geïnspireerd en het is zo'n mooie, stille plek daar, dat wij dachten, wij noemen ons centrum ook La Cordelle. Het leuke is dat ze dat in Frankrijk ook heel leuk vinden, want toen wij 15 jaar bestonden, hebben we dat daar gevierd en zijn we ontzettend gastvrij ontvangen door de Franciscanen die daar nog steeds, of opnieuw zitten, 8 eeuwen later. En Franciscus en de spiritualiteit van Franciscus is voor ons een grote bron van inspiratie, altijd geweest hier ook. We noemen ons een centrum voor vrede, vreugde en inspiratie. Nou, dat klinkt veelbelovend en daarom, Hein, wil ik jou een keer uitnodigen om in de studio van RTV Scheldemond, bij het programma Scheldemondig, om daar het een en het ander toe te lichten over La Cordelle. En wat is daarop uw antwoord? Ik kan hier wachten, Jan. Ik kom. Ja, graag. Ja. Dit is niet alleen Scheldemondig, maar volmondig. Zo is het. Volmondig, ja. Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor bezieling. Want u hebt net een mooie introductie in mijn eentje op pad gezien. En daar heb ik iemand uitgenodigd en die is gekomen. Van harte welkom, Hein. Dag Jan. Ja, fijn dat ik hier ben. Ja, nou leuk dat je, want je bent een druk bezet persoon, dat je hier gekomen bent natuurlijk. Ja. Passie voor bezieling. Vertel eens iets over jezelf, over je eigen leven. Nou, ik moet zeggen dat bezieling al inderdaad levenslang mijn passie is. Dat ik al in mijn vroege jeugd me afvroeg waar het allemaal toe diende. En ik herinner me bijvoorbeeld dat ik op een gegeven moment rechten ging studeren. Dat vond mijn vader wel een goed idee. Waar ben je geboren? Ik ben geboren in Limburg, in Venlo. Ah ja? De eerste 4 jaar van mijn leven heb ik daar gewoond. En toen zijn we verhuisd naar Utrecht. Want mijn moeder is een Limburgse, maar mijn vader kwam uit Utrecht. Ah ja. Maar goed, dan ging het bijvoorbeeld in de rechtsstudie over eigendom. Eigendomsrecht is de basis van een beetje van ons rechtssysteem. En dan stelde ik zo'n domme vraag als, wie heeft eigenlijk bedacht dat iets van iemand kan zijn? En dan zei hij, ga jij maar filosofie studeren. Ah, dus je hebt filosofie. Dat soort vragen hoor je niet. Je hebt filosofie. En op een gegeven moment dacht ik, ja, dat lijkt me ook het beste. In Utrecht? In Utrecht, Ah ja. ja. Zeg, en wat houdt zo'n filosofiestudie in? Moet je dan ook stages doen of een bachelor? In die tijd zeker nog niet. Dat was nog de tijd dat je gewoon een kandidaatexamen deed en daarna een doctoraal examen. En in mijn specialisatie, dat was rechtsfilosofie, waren maar heel weinig studenten. Dus dat betekende dat ik voornamelijk individuele afspraken met professoren had en werkstukken maakte en opdrachten kreeg om boeken te lezen. Dat soort dingen. Tijdscriptie. En na de universiteit, wat ben je toen gedaan? Toen ben ik eerst in het onderwijs terechtgekomen op een sociale academie, waar ik filosofie ben gaan geven jarenlang. Oké, dus je bent leraar geweest? Ja. Ja. En gaandeweg kwamen daar andere activiteiten naast. Cursussen in het vrije veld, zal ik maar zeggen. Samen met mijn echtgenote Brigitte, die zeker dansdocente was. En we hadden een prachtige combinatie van inhoudelijk zeg maar mijn bijdrage en haar bijdrage met beweging en dans. Ja, ik ben ook een danser, maar hoe heb je dat dan in de praktijk gebracht? Zij was de danslerares en gaf jij dan lezingen of zo? Ja, nou, ik zal je een voorbeeld geven. Ja? Als we bijvoorbeeld een weekend gaven rond het thema Franciscus, dan vertelde ik iets over de man en de inspiratie van die man en de geschiedenis. En dan ging zij met de mensen dansen op teksten en liederen van Franciscus. Om dat veel dichterbij te krijgen. En waarom heb je dan voor Franciscus gekozen? Oh, maar Franciscus is ook al heel lang mijn grote vriend. Ja? Dat is Franciscus
Van Assisi, hè? van Assisi in Italië. Ja, rond 1200 in Italië, Assisi, ja. Ja, maar waarom spreekt hij nou jou Nou, zo aan? Nou, die gaat al een leven lang mee. En die sprak mij toen ik 20 was aan, omdat hij ruzie maakte met zijn vader. En toch heilig is geworden. Ik dacht, dat moet dus kunnen. Ja, ja. Hij heeft een heel beroemd verhaal over Franciscus, dat hij op een gegeven moment aan zijn vader alles teruggaf. Ook zijn kleren en zijn geld. Hij had een hele rijke vader. Daar wou hij op een gegeven moment niks meer mee te maken hebben. Stond hij daar naakt op het plein en zei hij, ik heb nu nog maar één vader. Dat is mijn vader in de hemel. Ah ja. Maar goed, die rebellie en zeg maar het de weg van je ziel mogen gaan, in plaats van de weg die je ouders voor je hebben uitgedacht, of die dus de omgeving verwacht, dat sprak mij in die tijd enorm aan. Het was ook de tijd natuurlijk, we hebben het over 68, 69, 70, dus de jaren van de maatschappelijke revolutie. Dus dat sloot allemaal heel goed aan, wat mij betreft. Franciscus was ook een soort hippie, zal ik maar zeggen, die met andere rijke jongens uit Assisi wegtrok. Ze verkochten alles en ze gingen voor de melaatsen zorgen en voor de armen. Maar even een vraag tussendoor, maar je bent nooit ingetreden in een klooster? Nee. Ik moet zeggen dat ik in mijn jeugd, ik kom uit een zeer katholiek nest, dat ik er wel overwogen heb. Ik heb ook een paar jaar op een internaat bij de Norbertijnen gewoond, dus van mijn 11e tot mijn 14e jaar. En waar is die gevestigd? Wat zeg je, waar? Waar is die gevestigd? Oh, dat is in Heeswijk. Heeswijk. Dinter, ja. Heeswijk Dinter. Tegenwoordig zijn die mijn uitgever. Ah, er is van al jouw boeken en zo. Ja, uitgeverij nu, Berne Media. Ja. En hoe ver ben je dan eigenlijk in Katzand gekomen? Want dat is... Nou, laat ik het vorige even afmaken. Ja. Het sprak mij wel aan, het zeg maar, pastoraat of met mensen, er voor mensen zijn en met mensen optrekken. En dan zeker met die spirituele dimensie daarin. Maar ik ben eigenlijk blij dat ik het niet gedaan heb, want binnen de kerk was ik ontzettend vastgelopen, denk ik, in de structuren. En celibaat is al helemaal niks voor mij, dus ik ben op tijd gedacht, dit ga ik niet doen. Nee. Ja. Maar je had een andere vraag. Hoe kwamen we in Katzand terecht? Ja. Nou, in de jaren 80 zijn wij cursus gaan geven in België, in Isegem. Dat was een voormalig klooster van de Kapucijnen, dat stond leeg. En de toenmalige baas van de Kapucijnen daar was een zeer geïnspireerde man, Luc Hessel. En die wou van die plek een eigen tijds spiritueel centrum maken. En die had boeken van mij gelezen en die had mij uitgenodigd om daar eens wat te komen doen. En gaandeweg zat ik elke maand daar, reed ik elke keer vanuit het midden van het land naar Isegem voor weekenden en lezingen enzovoorts. Tot hij op een gegeven moment zei, waarom kom je hier niet wonen? Dus dat hebben we gedaan. Maar in 2000 ging de tent dicht daar, want de orde van de Kapucijnen verkocht het klooster. En toen moesten we iets. Toen hadden we geen woning meer en geen werk. Maar intussen hadden we Zeeuws-Vlaanderen leren kennen. Want het was het dichtstbijzijnde stukje Nederland vanuit Roeselare, Isegem. Ja. En we vonden het mooi hier, Katzand. Dus we dachten, als we nou een klein huisje, want geld hadden we niet, een klein huisje kunnen kopen of huren en van daaruit kunnen gaan werken, dat zou mooi zijn. Maar toen vonden we bij de makelaar in de etalage, we zijn echt gestuurd hoor, vonden we een vervallen pensionnetje in Katzand. En we gingen daar kijken. Ik dacht, ja, dit is precies de goede maat. Dit is echt, hier kunnen mensen logeren, hier kunnen we cursus geven, maar we hadden geen geld. Dus ik heb 3 keer de sleutel teruggebracht naar de makelaar. Tot ik op een gegeven moment dacht van ja, al is het maar voor mijn geweten, ik ga een bod doen. Een heel laag bod. En tot mijn verbazing en mijn schrik zei hij toen, ik zal dit aan de familie voorleggen. Dus toen zaten we er op een gegeven moment aan vast. Ja. Maar het hebben we ontzettend veel hulp en steun gekregen van veel mensen. En hebben we het kunnen verbouwen. En het is een prachtige plek om te zijn. Ja. Want ik ben natuurlijk ook vaak in Katzand. Maar wat opvalt, dat die locatie waar jij woont en werkt, dat is precies tussen de molen en de kerk. Dat is mooi, hè? Ja. Is dat... Dat is dus toeval, zeg maar. Want ik zeg, we zijn gestuurd naar die plek van de Hogerand. Maar het is wel heel mooi. Het heet ook nog de Mariastraat. Oh ja. Dus vroeger was dat de Mariakerk. Hè? Ja. Prachtige oude kerk. Echt heel mooi. Waar we ook al veel activiteiten hebben gedaan. We hebben daar vredesconcerten georganiseerd en jubilea gevierd. En het is een prachtige plek om te zijn. Als je in Frankrijk rondrijdt, dan staat er overal zo'n bordje Église 13e eeuw. Nou, dit is er ook een, hè? Die staat gewoon in Katzand. Ja. Dat is echt een prachtige historische plek. Ja. En het is natuurlijk ook fantastisch dat die mode nog steeds werkt. Ja. Dus, wij zijn er geweest hè, met RTV Geldermond. Het is de mooie combinatie die de Benedictijnen in hun wapen hebben staan
Ora et labora, Labora. dus bid en werk. Werkt. Die molen die zorgt voor het brood. Nou, ik En dacht de ook kerk- gelijk aan Ja. toen wij daar bij jou aanwezig waren. Ja. Toen dacht ik, dat Ja, past leuk. allemaal precies. Ja, heel Maar leuk. jij zegt van, dat is gestuurd. Nou ja, dat voelt wel zo. Ik denk, en ik heb ook de ervaring, als je echt gaat doen wat je ziel wil in het leven, als je er echt voor gaat, dat dan het hele universum je te hulp komt om het te realiseren. Ja, Terwijl als je dat niet doet, als je achter de graniums blijft zitten, dan gebeurt er ook niks. nee. En wij hebben heel sterk de indruk dat we daar in Katzand enorm geholpen zijn, zeg maar, om te beginnen om daar die plek te vinden. Ja. Maar ook om wat er allemaal heeft mogen ontstaan. Dat is echt fantastisch. Ja, En of je dan moet denken aan God of voorzienigheid of wat dan ook, dat zijn allemaal namen die misschien een beetje versleten zijn en ook weerstand oproepen. Maar ik denk wel dat er iets is van een creatieve energie in de schepping, ja. die door ons allemaal heen stroomt en die ons ook stuurt Ja. zeg maar, in dit soort projecten. Ja, want als ik dan even google, jouw naam, ja, daar komt er van alles naar boven. Hè? Je hebt zelfs studioprogramma's gehad en Ja, tv. dus na mijn periode als docent op de Sociale Academie Oh, ben ik bij de ICON gaan werken, Ja. freelance. De toenmalige televisieomroep ICON, Interkerkelijke Omroep Nederland. ja, En daar hebben we een aantal hele boeiende documentaires mogen maken. Onder andere over Jung en over de oude gnosis. Dat is maar de gnostische traditie in de wereld, ook in het christendom. En allerlei andere programma's. Ja. Ja, want ik heb ook gezien van verwondering en zo. En, Ja, dat is nou weer later, omdat ik... Ja? dus Annemiek Schrijver is een goede Ja? vriendin van Ja. ons. Oh, En die maakt dat soort programma's. De Verwondering bijvoorbeeld. Dus daar ben ik ook al een paar keer geweest. En ik stuur ook regelmatig, of ik geef regelmatig tips en berichtjes door. En dan noemen ze mij hun correspondent in het zuiden des lands. zo van hallo, hier Katzand. Hier Ja. Katzand, ik weet nog iets. Ja, leuk joh. Dat is wel leuk. Ja. Goed, maar we hebben ook een aantal foto's toegestuurd gekregen. Ja, uit dat boek, hè? Ja, zullen wij de eerste foto eens bekijken Ja. zo? Dat is een boek over de kust hier. Ja. Met prachtige foto's van Josephine Groenhagen. Ah, Goede mooi. vriendin van ons, die ook Ja. in Katzand woont. Ja. Atelier Katzand. En we hebben hier foto 1 al, ja. Hebben we foto 1? Ja, dat kunnen we zo Oh laten ja, zien. ja, dat is die met die sneeuw, hè? Ja. Ja. Die Dus ik heb palen. er allemaal haiku's bij geschreven. Haiku's zijn gedichtjes, komt uit de Japanse traditie. Van 5, 7, 5 lettergrepen. 3 Vijf, regels. 5, 7, 7, 5. 5. Eerste Oké. regel 5, tweede is... Dus bij deze behorende foto heb Hoor- jij het gedichtje gemaakt waar je nu gaat voorlezen. Ja, dus de haiku luidt als volgt. Monniken van hout, ze bidden de getijden, de sneeuw laat hen koud. Nou, als dat zo uit je ziel komt, Ja, dat is mooi, hè? mooi Dus hè? Ja, En zo zijn monniken, hè? Monniken die blijven gewoon alsmaar door wat er ook gebeurt in de wereld ja. bidden. Even een Overeind vraag, staan. hoe lang doe je nou zoiets te bedenken? Dat wisselt. Oh, Het kan zijn dat het er ineens is. En het kan ook zijn dat ik er dagen aan zit te schuiven en te schuren, Ja. omdat het net nog niet lekker voelt. oké, Ja. dan gaan we nou naar foto 2. Foto 2. Ja, even kijken. ja, ik zie hem al, ja. Ja, zie je hem wel? Hier zo. Ja, even zoeken. Ja, we hebben de papiertjes bij, hè? Ja, nou, daar komt nu de Ja, foto. die is ook mooi, ja. Prachtig, hè? Het Nou, is dus echt app hier, hè? Je ziet het is heel stil. En het gedichtje luidt dan als volgt. Doodstil is het app. De zee houdt haar adem in. Hoorbaar keert het tij. geweldig. Is je zelfs opgevallen als je langs de zee loopt? Ja, ik doe dat Dat je heel echt vaak. kan horen dat het keert, hè? Het tij. Dat is zo mooi. Ja, ik weet het, Ja, ja. prachtig, ja. Nou, ondertussen... Deze staat volgens mij ook daar op het duin. We hebben op de dijk, de Zwindijk, Ja, heeft de Haiku Club van Zeeuws-Vlaanderen een plekje gemaakt, met subsidie ook van de gemeente, Ah. met een aantal haiku. oké. Dan moet je eens een keer gaan wandelen, dat Ja. is heel mooi. Ja. Mooi uitzicht daar over het Zwin. En daar staat dit gedichtje ook toevallig. Oké. Ja. Nou, dan nummertje 3. Nummertje Dat 3, is wel welke is dat? schitterend, hoor. Even kijken welke dat Ja, was. we doen maar rustig aan, we hebben alle Ja. tijd. Want de kijkers die kunnen ondertussen ook doorpraten, hè, Kunnen wat ze tussen wel of niet gezien tussen hebben. een kopje koffie nemen. Ja. 3, even kijken welke dat is. Welk plaatje? Oh ja, dat, ja. Ja, mooi hè. Met die voetstappen in het zand, Nou. hè? Ja. Dat is echt een voetafdruk. Ja, en wat is de Dat is tekst? een beetje een gejat van Herakleitos, oude Griekse filosoof. Die zei, je kan niet 2 keer in dezelfde rivier stappen. Ah, Want de tweede keer is er iets veranderd. De Ja. stroom is verder.
Ja, en Alles verandert permanent. Hè? en een rivier die meandert. Hè? Alles Alle verandert bochten, ja. voortdurend. En welke Dus het tekst? gedichtje heet dan... Men stapt geen tweemaal in dezelfde zee. De tijd stapt nu eenmaal mee. Geweldig. Ja, Ja, ik vind het heel mooi hoor. ja daar kan de filosoof in mij zich ook uitleven. Hè? Ja, dan 4. Ja, Daar is ja een die beestjes. Ach ja, zo'n konijntje. konijn, hè? Ja. Wij duinen wat gras. Het werkwoord grasduinen. Hè? Ja, ja, ja. Ik Wij zeg, duinen wat gras. Torenvalk staat te bidden. Konijn haast zich weg. ja, want Ja, die valken die willen wel, hè? zo is het. Ja. Ja, alles is eten en gegeten worden hè? In de natuur. Nou hadden we 5, dacht ik, is het niet? 5, ja. Dat is ook zo mooi hè, met die zon, hè? De Ja. avondzon. De zon en de zee. Huwelijk, heilig en puur. Van water en vuur. Dat is ook zo Mooi, mooi. hè? Dat water en vuur. Maar in ons spraakgebruik zijn dat tegenstellingen. Maar hier is het een huwelijk, hè? Het Ja. is een vereniging van vuur en Yin water. en yang? Komt op hetzelfde neer, hè? Ja. De vereniging van de tegenstellingen. Ja, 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 ja. Dus eigenlijk ben je echt wel met die basis van het leven bezig, hè? Zo is het. Ja. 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 En welke Dan hebben we dan hebben we nog? 6 hebben we ook nog. Ik zie Wat hem was al, dat ja. ook weer? Ah ja. Ja, dat is zo mooi. Al die kokkels die daar... Hoort ook echt bij de zee, hè? Prachtig. Vroeger leefden de mensen daarvan, hè? Ja. Ik ken oude katsantenaren. Ja. Die zo arm waren. Die woonden in een hutje als kind. En die moesten dit gaan loshakken. Omdat ze dan iets te eten hadden. Ja, maar dat is allemaal niet zo lang geleden, hè? Nee, En zeker wat denk niet. je dan op de rest van de wereld? Nou, zo is het. Oké. Onder de golven, eeuwenoude kraamkamers, oorsprong van leven. Zo is het ook, hè? Alle leven komt uit zee, hè? Ja, Wij ook. Wij ook. Wij ja. ook, ja. We Ja, gaan naar 7, heet de klok. Hè? ja. Dat is ook Ah, een dit mooie. is een hele mooie feestelijke. Wij in de wolken, onder een blauw baldakijn. Het is feest aan zee. Ja, dus- We zijn in de wolken. ja. Ja. En dan hebben we er nog één. En nog 2, hè? Ja, Oh, ja. dit is nummer 8, ja. Ja. Mooi. Die palen hè, met die horizon in de vette en een beetje dat zonlicht daar nog. Zover het oog reikt, horizon na horizon, einder oneindig. Dat vind ik ook zo mooi aan de zee, dat je zo ook in contact brengt, zou zeggen, met de oneindigheid. Hè? Met dat je veel groter bent dan je denkt. Ja. Ik heb ooit een gedichtje geschreven, wat heel populair is geworden, wat je op alle sites terugvindt, over katzand. Dat gaat als volgt. Ik was de katzand aan het strand, getuige van een misverstand, toen ik 2 golven hoorde spreken, precies voordat ze zouden breken. De ene zei, het is met ons gedaan, we zullen hier te pletter slaan. De andere zei, beslist, wel nee, je bent geen golf, je bent de zee. Je bent geen golf, je bent de zee. Ah, ja. En daar kom ik aan de zee altijd mee in contact, met dat gevoel. Ik ben de zee, je bent ook de zee. Ja. Wij identificeren ons altijd met een golfje en dan zijn we bang dat we doodgaan en dat de golf sterft. Maar we zijn de zee, we komen eruit voort en we keren erin terug in dat grote oneindige. Ja. Nou, ik heb dat ook, want als ik iets moet voorbereiden voor RTV Scheldemond, dan loop ik langs het strand. Ja, En dan komt er van alles binnen zo van, ja hè? ik ga daar vragen, ik ga daar vragen. Dat gebeurt misschien helemaal niet, maar Zo inspirerend hè, de zee. Ja. Ja, vind ik ook. Ja. ja, maar goed. We hebben er nog één, Nou, denk ik. nummer 9. Ja, tussen eb en vloed, het is weer zo doodtij, hè? Tussen eb en vloed staat mijn adem stil. Doodtij. Ben niet bang. En jij? Dus de angst voor de dood, voor dat dode moment. Ja. Ben niet bang omdat ik weet dat het doorgaat. Dat er Jij weer- bent niet bang voor de dood. Nou, ik weet niet wat er gebeurt op het moment dat ik echt de hand van mijn geliefde los moet laten, zal ik maar zeggen. Maar in wezen is er geen enkele reden om bang te zijn voor de dood, nee. Omdat je... Omdat je veel meer bent dan dit tijdelijk lichaam. Ah ja. Wat hier, je bent het al, je bent de zee. Je bent geen golf. Nee. Je bent de golf is maar een tijdelijk verschijnsel. Ja, voor de zee blijft. Ja, Oké. ja. Er was ooit iemand die vroeg aan een theoloog door het is zullen. Die zei, als ik doodga, dan is alles afgelopen. En toen zei zij, heel wijs, ja, als jij denkt
dat jij alles bent, dan is alles afgelopen. Ja, maar je bent zoveel groter. Ja. In Dus het deze universum. vorm is niet alles. Hè. Nee, ja. Goh, mooi boek. Ja, leuk boek. Ja. Prachtige foto's van Josephine. Ja. Haar lieve man Jep is helaas... ik zal hem nog even laten zien, of niet? Is dat leuk? Ja, dat kunnen we even Is in. een paar maanden geleden helaas overleden. Was ook een groot kunstenaar. Ja, Ze wonen in het hartje van Katzand. ja. En zij maakt prachtige foto's en sieraden. En, ja. En jullie hebben dan de combinatie, zij de foto en Ja, jij in het dit gedicht. geval, ja, Ja. mooi hè? Mooi hoor, ja. Goed? Ja. Dat zijn die boeken. Dan heb je hier nog een aantal boeken staan met Ja, Franciscus in het midden. ja, mijn grote inspirator. Ja. Overigens ben ik niet éénkenner hoor, want ik word ook enorm geïnspireerd door de Oosterse traditie, met name het zen-boeddhisme. Soms denk ik wel eens dat Franciscus eigenlijk ook een zen-monnik was. Oh, dezelfde zoveel- golflengte. Ja, nou ja, met zoveel... het kenmerk van zen is echte aandacht. Oh ja, Met wat ze tegenwoordig mindfulness noemen. ja. Met echte aandacht aanwezig zijn bij wat er is. Maar eigenlijk heb je dat bij kinderen. Die hebben dat vaak veel meer dan volwassenen. Ja, maar dan komen ze in groep 8. Heb ik meegemaakt, Ja. omdat ik ook wel eens gastlessen geef. En dan gaan ze naar de brugklas. En dan moet ineens alles volgens de mode en volgens de... Ja. Heb jij dat ook? Ja. Oké, dus Een klein kind is nog helemaal in het nu, hè? Ja. Die is nog helemaal in wat er nu is. En Dus dan je moet wordt er- eigenlijk nooit je kind zijn loslaten. Een leraar van mij zei ooit: don't grow up, it's dangerous. Ja, Niet volwassen worden, dat is gevaarlijk. ja, Want je verliest dat kind in je. ja. Ja. En zo mensen als Franciscus, maar ook die zenmonniken, die hebben dat kind weer teruggevonden. Dus hij ja. noemde zichzelf ook een speelman. Oké. Ja, hij liep ook zingend door Umbrië. En, ja. Ah ja, mooi. Enorm verbonden met de dieren, alle dieren en alle elementen waar zijn broeders en zusters. Dat zong die ook zo uit. Broeder en zusterschap met alle schepselen. En heb je dan ook nog veel gereisd om dat je allemaal eigen te Voor maken? voor die films hebben we heel veel gereisd, ja. En Zoals? daar heb ik ook veel geleerd. Want toen hebben we allerlei... Ik heb ook een serie mogen maken die heette Via Mystica. En dat waren interviews met dit soort leraren, all over the world, zeg maar. Oh. Dus een Tibetaanse leraar. Ben je ook in Tibet geweest? Nee, Tibet ben ik niet geweest. Die was in Duitsland toen. Die hebben we in Duitsland geïnterviewd. Oké. En we zijn in Colorado in Amerika geweest met een Joodse leraar, Rabbi Cooper. En aan de westkust in Amerika, met Theodore Rossak. Overal, allerlei mensen. En in Engeland natuurlijk, Wales, Mansour Patel. Van de club, dat is iets van de club die ook de wereldvredesvlam de wereld ingebracht Oh ja, heeft. daar moeten we straks even over hebben. Want Ja. ik ben een gids, ik waarneem. En dan zie ik aan jouw linkerpols zie ik een soort rozenkrans. Oh ja, dat heb je goed gezien, ja. Ja. En wat is Een soort dat? mala. Een soort mala, maar het kenmerkende hiervan, ja, dat is inderdaad een tintje van de rozenkrans, maar er zit een kruisje aan, dat is een speciaal kruisje. Met zo'n platte bovenkant, een beetje afgerond. En dat heet een touwkruis, T-A-U, touw. En dat is een kruis dat Franciscus is gaan gebruiken. En wat de Franciscaanse beweging nog steeds gebruikt. Als een symbool voor dienstbaarheid aan de minsten in deze wereld. En de armen. En De armoede inzet voor vrede. en de Inzet voor slechte vrede. huisvesten. Ja, dus ja, als een soort herinnering aan wat je in deze wereld te doen hebt. Oké. Ja. Dus dat draag ik heel vaak. Ja, maar voordat we naar de waakvlam gaan, zie ik daar nog één boek liggen. Nou ja, we hadden het over de broeder en zusterschap. Ja. We hadden het over de broeder en zusterschap van alle schepselen. Ja. En dat betekent dat ik dus ook mijn vrienden niet opeet, hè? Oh, jij Want eet de geen dieren zijn vlees. mijn vrienden. Jij eet geen vlees, Nee. geen vis. Nou is dat niet zo'n verdienste, want ik ben toevallig, ik noem dat een emo-vegetariër. Dat is iemand die om emotionele redenen als kind al weerstand had tegen kauwen op een lijk. Oké. Want dat is het toch eigenlijk, hè? Ja. Ik vond het zo smerig als kind al. Oh. Tot verdriet van mijn moeder. Die dacht dat ik niet op zou groeien als ik niet genoeg vlees had. Maar gaandeweg zijn daar natuurlijk heel veel motieven bij gekomen om vegetariër te zijn. En het vegetarisme groeit ook in de wereld. Ja. En dit boek heeft, dat is wat leuker daarvan, heeft behalve mijn vegetarische filosofietjes, vanaf Pythagoras in de oudheid Ja. tot nu, want het is al heel oud het vegetarisme, in veel spirituele stromingen vind je dat, heeft ook hele lekkere vegetarische recepten. Ah, Want ik heb een zwager die een topkok is Ah, en die heeft de recepten verzorgd. Leuk, hè? mooi. Ja. Ja. Dus dat dat is boek ook- heb je ook uitgegeven. Ja, ook leuk. Ja. Nou, Ja. ik weet niet. Ja, we gaan nog eventjes gaan nog even naar op advies. Van toen we bij jou op visite waren. Toen zei je moet eens bij die vredesvlam gaan kijken. Nou, maar daar gaan we nu even naar kijken. Ja.
Als we alleen dromen, blijft het een droom. En als we samen dromen, wordt het werkelijkheid. Waarom heb jij mij daar naartoe verwezen? Nou, omdat de Vredesvlam, dat plekje wat je net zag, echt een unieke plek is hier in West-Vlaanderen. Heb ik begrepen, ja? Er zijn massa's mensen, bijna elke dag, maar zeker zomers en in het seizoen, die daar een moment van bezinning hebben. Ja. Die vlam die is in eind 99 in Wales samengebracht met vlammen die in de verschillende continenten zijn aangestoken door vredesactivisten. Voor Europa heeft onze prinses Irene dat gedaan. Ah. En die zijn met vliegtuigen naar Wales gebracht en daar was een grote ceremonie waarin die vlammen in één grote schaal samen zijn gebracht. En zo is de wereldvredesvlam ontstaan. En sinds die tijd reist die vlam over de wereld. Dan krijgt hij op allerlei plekken, zeg maar, zoals hier. De eerste in Nederland was bij het Vredespaleis in Den Haag. En daar hebben wij het vuur ook gehaald voor Katzand. Met een bootje van de reddingsbrigade over zee. Ja, die hebben goed meegewerkt, was leuk. En de bedoeling is om daar een plek te creëren waar mensen zich kunnen bezinnen op wat vrede is, maar ook wat ik zou kunnen bijdragen aan vrede. Want vrede, veel mensen denken van, nou, daar kan ik toch niks aan doen, de wereld is zo groot. Maar vrede begint bij jezelf. Ja. Vrede begint bij, ik zeg wel eens, of je zelf een plas benzine bent of een stille vijver. Als je zelf een plas benzine bent van binnen, met allemaal onopgeruimde troep, en er gooit iemand een lucifer in, dan ontploft hij, hè? Maar als je in staat bent om stille vijver te worden, en dan gooit iemand een lucifer in, zacht sissend geluid, gebeurt er niks. Oh ja. Je kent vast wel mensen die een plas benzine zijn en waar je heel voorzichtig omheen moet lopen. Ja, ja. Omdat je voor je het weet iets verkeerd zegt of doet. Ja. Ja. Nou, de kunst is om zelf een stille vijver te worden. Ja, ja. Ik heb daar ook wel gedichtjes over geschreven. Dus misschien wel leuk om daar eentje van voor te lezen. Ja, ik zal even kijken wat ik hier had. Oh ja, dit gaat heel erg over dat je het zelf moet doen. Ja. Dat heet Een doos vrede. Ik droomde dat ik in de hemel was en in de shop een bordje las waarop geschreven stond alles te koop. Terwijl ik binnenloop zie ik een engel en ik zeg, doe mij maar een doos vrede om mee te nemen naar beneden. De engel zegt, sorry meneer, het spijt me zeer dat dat niet gaat. We hebben hier wel alles, maar van alles slechts het zaad. Oh ja. Ja. Dus je kan alleen het zaadje van de vrede meenemen en dan is het jouw klus, zeg maar, om dat te laten groeien en bloeien. Een andere die echt bij de Wereldvredesvlam geschreven is, korter nog deze. Ik zit hier vredig bij de vlam en vraag me af hoe het toch kan dat die maar niet het loodje legt terwijl de mensheid verder vecht. Dus houd ik ook het vuur maar aan dat in mijn hart niet uit wil gaan en dat met warmte wereldwijd de mens omarmt en al wat lijdt. Goh, geweldig. Ja, mooi hoor. En dat gebeurt ook op die plek, want daar wordt al wat lijdt en de mens omarmt, onder andere door al die plankjes die daar in die boom hangen. Okay. Dus iedereen kan daar een plankje schrijven, er is een kastje waar je dat kan pakken. Okay. En dan kan je jouw vrede de wereld insturen, jouw wensen voor vrede. En dat is in bijna alle talen hangen daar tegenwoordig plankjes met vredeswensen. Ja. Nou, zullen we het daarbij laten? Ja, helemaal okay. Goed. Dankjewel. Dankjewel. Ja. Echt. Nou, beste kijkers, passie voor bezieling en dan in West-Vlaanderen. Ik wist het niet. Ik ben ook gestuurd, of tenminste geleid. En nou, het is een prachtige aflevering geworden, denk ik. Dankjewel, Hein. Graag gedaan.